Mexico Gotteroeso. Rocky Marciano toert voor het eerst met zijn eigen band Go To Money door Nederland. Succesvol is de tour en we sluiten af in Amsterdam op zondag 6 oktober. Met een Kulturu-Kroxie editie. Deze mag je niet missen. Bye bye, swai swai, Go To Money. Ze gaan terug naar Suriname. In de zaal De Koning aan de Isolatorweg nummer 29 komt u massaal om dag te zeggen tegen Go To Money onder leiding van Rocky Marciano. Of kom genieten van Combinatie 16, Corona Band en Sabaku. Kaarten al €25. Aan de poort duurder. De voorverkoop van de kaarten nu al bij alle bandleden. Tori Osso, Ricardo Eethuis en Dino Burnett. Voor VIP en info bel op 065 33 315 of plus 597 893 062 of plus 597 895 3748. Inloop 3 uur 's middags, start 4 uur, afloop 11:30 's avonds. Bye bye, swai swai, Go To Money, onder leiding van Rocky. Zondag 6 oktober, zaal De Koning, Isolatorweg. Kulturu Kroxie Edition. Orga, Adult Crew. Samtaki, tantaki. Take you krabasi ano sheng, masa pemba ano sheng, begadoti ano sheng na tampum fui ala. No hornot lo tambri binu srefi, una de westra namang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Ziek zijn is geen keuze. Kiezen voor goede zorg is dat wel. Huisartsenspoedpost Suriname heeft een samenwerking met alle verzekeraars en is er voor al uw zorgvragen. Spoedzorg leveren is onze passie. Voor u zorgen is onze nobele plicht. De huisartsenpost is er voor huisartsenspoedzorg in de avond, weekend en nachttijden. Ons medisch team is op alles voorbereid en staat iedere dag vanaf 12 uur in de middag tot de volgende ochtend 7 uur voor u klaar. In het weekend zijn wij 24 uur geopend. Wij hebben een hart voor de spoedzorg en zetten ons dagelijks in voor u. Ons team is er om uw verblijf bij ons zo prettig en aangenaam mogelijk te maken. Door te bellen met ons gratis telefoonnummer 124 kunnen onze artsen de urgentie inschatten en uw komst voorbereiden. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Suriname altijd dichtbij, je sap vatten. In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk.
Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Deze leuke boeken kan je bestellen bij boekenbestellen.nl. ...42.500 kranten per uur. Meestal draai ik gewoon maximale snelheid. Algemeen Dagblad, Trouw, Parool, regionale kranten, Volkskrant. Ik ben verantwoordelijk voor het hele drukproces. Het is heel belangrijk dat er geen fouten gemaakt worden. En zeker als we dan met alle handjes 1 drukpers de platen wisselen, dat je het net wel niet binnen je tijden zit. De nacht zonder problemen, dan heb ik mijn werk het best gedaan. Nou, dan ga je toch met een voldaan gevoel naar huis. Het is toch best wel een trots gevoel als je je eigen krantje in de winkel ziet liggen. Wambariteana, wogoluku na kulturu TV. Tam sabaka gang, we Canada pe wang. Ja. Tijd voor het nieuws, go look op je nieuws. Culturo nyusu, paste va stratis refbuntu. Unde baniu, sadef arkina nieuw. Culturo nyusu, paste va stratis refbuntu. Suriname zo een hele clan, maar go depti hele kwan. Weshi, alas my sari, alas my bari, ma efu bondru kwawang, tak wesre kama masranang, beno wasoma, no abif kwari, no abif sari, yeah, baya kriol ya fans of shini, esha idole in the stance of innings, dambotaki on the right place, different colors. One stage, go go go, be alo be grow, be we la fu as I get stuck I go, be korosi na ngale take blow, yeah. Be horde gia pina follow, be descapudi e si ya no wolo, be te dry de ne juki
Make was so man and sa biggie. No. We go aksa volk if de loba beleid. We go arka problema voor de sma in de week. En we libi sweetie. Zolang als aan pay you de we swing committee. Ja. Druk dat balling, make uw stelling op prijs. Sterker kan wel, want united zijn wij. We kunnen gemeenschap, we doen roko, maar daarna een gereedschap. En we geven almighty thanks en prijs tak. Tak in de wiki, nou weer dat eerste leesblad. We zijn beleefd, schat. Statistieken schrijven je overweeg dat. Ja, had je eens teken in je keel gehad. Piet Quadoro misgaat, want je weet dat. Culturu TV, de años sunele. Culturu TV, prividence. Culturu TV, de años sunele. Culturu TV, prividence. Ranang saisa, alas my bari. Culturu.com na anyusu wechari. No fake, no joke, ja anyusu prespari. E fu bondru kwa wanda mine kau dau shwari. Ja anyusu nesari, why begin te wan klari. Subscribe and share, make defense fi arki. Ja weli buno prati, u ape nei parki. We de tapas strati, kakwang kragi. U de borai dweng. Aksa volk vijf wangen de stijging. Je voelt vergelijking. Hoe ababo wijsdwing. Dat hoe kan verwijsding. Go naar beleiding. Een probleem van volk naar de stijging. Dat ben ik weet dat niet dat volk voor de ta eisding. Maar toen power ik kom maar voor de koties scheiding. En ook goed op de ving. Tijd voor iets nieuws. Sto look op je nieuws. Culturu nyunsu, paste fa stratis respuntu. Ude baniu, sadef arkina niu. Culturu nyunsu, paste fa stratis respuntu.